Fundación Desarrollo Deportivo Curaçao FDDK lança International Sports Week Curaçao 2024 bouwde el lema It Runs in the Family. E a apertura toma lugar na Casa de Curaçao na Den Haag. Evento começa a tomar lugar na luna de novembro na Curaçao, pero a opta para lançar essa aqui na Holanda para promover cooperação com o instituto e empresa holandês. En we zijn hier vandaag voor een hele speciale event, een paar uurtjes bij elkaar, een beetje gevarieerd. Dus ik moet jullie ook als uitgenodigden verwelkomen. Het zij een bedrijf, het zij een relatie, maar vandaag is zeker weten een toegevoegde waarde voor wat wij mee bezig zijn. Nou, laten we beginnen. Vorig jaar hebben we in Curaçao de eerste editie van de Curaçao International Sports Week gevierd. En vandaag gaan we een beetje uitleggen wat het was. Maar het idee vandaag is, daar ben je ook voor uitgenodigd, is dat we de relatie, de banden kunnen creëren. Welkom Vee, onze manager van Sport en Beweging, die is ook bij ons. Voor relaties en zaken tussen Curaçao en Nederland. Vorig jaar, zoals ik zei, hebben we de eerste editie gehad. En dit jaar gaan we de tweede editie vieren. Jullie zullen een beetje horen over dat Sportsweek. Maar in ieder geval, het thema van 2024 is It Runs in the Family. Een beetje introductie. We hebben een beetje naar de onderzoeken bekeken van Curaçao. En er was en er is nog ruimte voor verhoging. Dat mensen actief gaan bewegen, sporten en bewegen. Nou, en dat komt natuurlijk met allerlei andere zeg maar aanhangen componenten die we als FDDK toch aandacht aan besteden. Outlines een beetje van het project, van het Sportsweek. Ik heb al een beetje inhoud gegeven van dit jaar wordt het van de 15 tot de 23ste. Maar voor ons 2023 het hoogtepunt van het Curaçao Sportsweek. En dan wil ik de minister daar publiekelijk voor bedanken. Er is een decreet uitgegeven vanuit de overheid dat de derde week van november vanaf 2023 tot het einde het Nationale Sportweek zal zijn. En daarvoor wil ik een applaus vragen voor onze minister. Ik moet zeggen, hij heeft het gezien, we hebben het gepresenteerd aan de minister en hij zei dit is een goed project, laten we rustig beginnen en met de jaren gaat het zeker groeien. Maar volgens mij rustig was 2023. Hier staan we in 2024 voor jullie, om jullie uit te nodigen om naar Curaçao te komen. Dus 15 tot 23 november, een paar hoogtepunten die we dit jaar zullen hebben. We zullen voor het kabinet een Youth Conference hebben voor voortgezet onderwijsleerlingen. Om ze met breedte sport een beetje in aanraking te laten komen. Het zal creatief worden. Kleine workshops. En dan kunnen ze voor een half uurtje gaan meedoen. Het wordt hoogwaarschijnlijk 12 à 14 verschillende sessies van sport. Dan gaan ze roleren. Dus dat is een hele goede voor ons. We zullen een business conference hebben, 2 dagen, maar het duurt met alles eromheen zo'n 5 dagen. Daar gaan we ook daarom bij zijn jullie hier voornamelijk. En een heleboel andere activiteiten over het hele eiland. Want wat we willen is het eiland aan het bewegen krijgen. Heb ik gezegd dat sport niet van mij houdt. Dus heb ik besloten dat ik niet meer aan sport ga doen. Maar ik ga bewegen. En dat is ook onderdeel van onze sportweek. Bewegen. En ik beweeg. En ik hoef nu niet te denken dat ik moet bewegen voor een medaille. Maar ik beweeg nu voor mijn gezondheid. Dus laten wij dat ook meenemen in deze sportweek. En laten we ook een accent daar zetten dat het niet gaat alleen om sport, maar ook om beweging. Het is ook voor mij een eer dat dit evenement in mijn kabinet wordt georganiseerd. De vertegenwoordiging van Curaçao in Nederland is de juiste plek om dit ook allemaal te doen. Daarvoor zijn wij ook hier. Hier kunnen we laten zien
Dat de waarde hechten aan een gezonde lifestyle, aan het versterken van de banden binnen onze gemeenschap en zeker, zoals ik altijd zei, het verbinden van elkaar. Laten we deze week in november gebruiken natuurlijk om actief te zijn, maar ook om plezier te hebben met elkaar en elkaar beter te leren kennen. Ik wens iedereen een energieke en inspirerende sportweek toe in november. En voor vanavond hopen we dat iedereen hier ook aan boord is voor dit evenement. Dus zorg gewoon dat jullie samen netwerken. En hopelijk zien we jullie ook elkaar in november. Dankjewel.